Ik zie die schaduw ook. Ik zie de rest. Vliegt er aan voor, denk ik. Oh, dan kun je gewoon aanreizen. En, luidt er wat? Wat has die in zaken? Oh. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is Joert Snijn. En wij gaan nou eerst even de beestjes eraan. En we gaan ook even een bakje koffie eraan. Het is prachtig waar. We halen hier de kwarte broeken eraan. Jee. En hij is naar hier een boutje. Je doet die met mij. Ja, zo. En we gaan aas naar hier een boutje. Daar is hij al heen. Want er komt een nieuw zwembadkleed in het zwembad. En ze zoen dat 2 weken lien. 2 weken lien al een keer eraan. Maar het verkeerde kleed weer bezwaren. Verdikken. Maar het goede kleed is er. Dus het nieuwe kleed komt erin. En dan kan er gevuld worden. En dan kunnen we een paar weken lekker zwemmen. Yes, nou, maar dit waren dat wel lekker. Oh, deze. Nee, dan is het wetter nog koud. Maar deze het opwarm je. Nou, nog wel fris wetter. 2 weekjes. Ja, maar het was zo ook waar, dat is wel lekker, hè? Nou, wij gaan op naar de beestjes en we nemen je Joert bij mij. Via het net te abonneren en te liken. Zus mijn schaduw ook? Auw, dus die stopt niet. Ik zie die schaduw ook, hè? Ik zie de rest. Oh, wat dienen we? Zullen we hem zaken pakken? Pakken. Oh, wat zijn zo snel zaken, hé. Zaken het zo snel kan hem naar. Hé. Wat hij hem je? Wat ben dat, Ilda? Ilda, mooi vlinder, hé. Ja, die vlinder staat voor die ding. Dat was stom. Oh ja, die wil net pakt worden, joh. Vind je een beetje spannend. Vlinder er aan voor, denk ik. Oh, dan kun je gewoon aanreizen. Jawel. Zit er wel een beetje... Oh, het doet al deze, zie je dat? Oh, daar ga je er. Daar ga je er. Ilda, hier krijgt een vlinder op een holle, maar gaan we krijgen weer mist, hè? Oh, zit op een stoel, ja? Ja, die zit lekker op de stoel. Oh. Voetsie weg, verdwenen. Oh, daar gaat er weer. Ze gaan een zwemvestje pakken, want dan vind ik wel een beetje mooi, hè? Kijk, dat was steeds een vlinder. Ja, vlinder. Maar ze even vertellen hoor, mensen, hoe heeg wie het werd er wel uit? Zit op de tweede laag van de shit. Ja. Zeg nog maar 1 treedje eigenlijk. Of eigenlijk helemaal geen treden meer, hè? Dus het werd er weer heel heeg, want heel volle rijnt, hè? Oh, daar zwemt vis. Zo'n vis, ik schrik al wat dat doet. Met witte, werd die snoekdeelij. Ja, we hebben hier een derde snoep van. Dat wil ik wel weten. Hoe groot weer die zaken? 74 centimeter. En waar hij hem holpen? Ziek. Siep. Gaan we hem begroeven, hè? Ja, achter de bosje. Een snoep van 74 centimeter. Die lag helaas neer in de viewer. Toen hadden ze te jaren met Siep hadden ze een mooi plakje opzacht. Een gatje groeven. Daar hadden ze hem in begroeven. En toen zeggen wie dat. Ja, wees maar hier van een gatje. Ja. Ik heb de beestjes ook voor het wonen. Waar heb ik dan naar die? Oh, lekker, maar dat witte gas. Veel net zo grappig, denk ik. Oh, kijk al een beetje witte dingen. Het gas is nog wat vochtig, jongens. Wie denken? Ja, vooral in het schaaf. Ja, vooral in het ska. Dat droeg het minder snel. Denken? Ja? Die takjes ons hier, want hij leidt het in ons. Ach, dat kan gebeuren. Wel laaien dan, zakelijk met machine. Zie je, hij leidt in die takjes in ons. Ach, ja. Maar hier kon ik wel gewoon oud wezen of zo, hè? Dat ken ik. Ja, maar hij leidt er echt met zijn holletje in ons. Shit, ben ik stiekeltakken. Ach. Oh ja, dat ben best een stiekeltak. Nou ja, schande. Zullen we de beestjes nou, jongens? Hallo. Ik heb shit er bovenop aaien binnen jaren, want er is één hintje die leidt je bovenop steeds aaien. Kun je hier bovenop staan? Ja, zie maar eens even. Oh, shit, hier zit er een. Is dat? Oh ja. Hij is nog bezig. Hallo. Ik denk aan het vleert hier ooit om meer. Geen eitjes. Geen aaien? Nou, maar we vermijden je maar Ja, weg. maar echt nog rond. Nou, daar zit hij in te brietje. Maar ik bedoel in dat kofke. Oh ja. Ik heb mijn nummer van Beppe. Die mijn nummer? Zit ook rond in? Ja. Maar Tja, voorzichtig. Goed bezig houden. Waar wil die tillen? Weet je, Jan? wij zijn
Ja, doe je het heer, maar dan doe ik de biks. Je maakt het heer eerst in deze goede. Kijk. Nee, je, mami schiet. Oh, daar is het. Dit is gewoon zijn plakjakken. Gaat er gelijk een eikel aan misschien. Zo zie je? Dan beter. En de oorlog En, luidt er wat? Hier? Oh, lees er meer? Ja, zo laat het al. Nou, 2 jongens. Eiken van Bek. 2. Hoe is het daar? Ja, deze hier hint je leidt ze daar. Mooi plakje, hè? Ja, ik vind het wel mooi. Eiken. En zo is sterk lezen. Ja, dat hangt mooi bovenop. Net hier niet lastig valt. Ja, een hele maand vol, jongens. Lekker. Macarena. Ja. Hey, Macarena. Hi. Dus dat is de eerste hand. Te. Ja. En dan springen we een stukje om, zo. Hup. En dan bedik het op. Oeh, ik heb met de andere kant ook eens zaken die nog zien. Gaan we naar de farm. Een beetje helpen hoor. Buik. Kont. Hey, Macarena. En dan springen we erom. Hier, niet zo dom stien. Oh. Nee, je komt net onder hier. Hey, Macarena. De fiets is van Lois. Of dit is eigenlijk van Famke, denk ik. Famke fiets. Zaken, bro. Ik heb nog wel een fietsjes toe, zeg. Ik had ook nog wij gaan onderwijs naar hier een boutje. Zullen we even zien hoe het tag gaat? Maar naar je zeil in het zwembad. Ik denk dat ze haast half uur. Ik ben heel benieuwd, maar ik wil wat tarriering zetten, hè, voordat ze echt beginnen kennen. Ja, want ze moet eerst eigenlijk Wat dingen kleren is er. welke kant naar boven, welke Juist. kant naar beneden. Zo'n vak er komen, dat weet ik al niet. Die zou vorige keer wel helpen, hè? Dat is wel aan ik wel. Nou, wij gaan, we hoeven net zo vier erin, ze waaien tegen bij. Pap Ja, het. dat is zo leuk, want deze kant is Die ene kant wel beter dan de andere, hè? Ja, ik snap het, want de betere kant die popt meer. Ja. Je hebt hem dat? Ik doe het makkelijker. Dus je deze De andere kant is kant- meer drukken. Zie deze kant, die popt Nee, meer. die andere is leuker, ja. Deze is leuker, deze popt meer. Zaak het zijn fietsje nog even pakt. Die ken natuurlijk bij planga's. Even on BMX'en. Tja, vakken direct heel nou. Is dat vakken zien bus? Met binden. Nou, goeiemorgen. Dat is de bodem. Ik denk dat dit het einde van de bocht is. Hi, Lau. En dan zul je hier ook nog We kunnen het zeilen over hun hinnen dwars staan. Dan ben we ze kwijt. Dan hebben we er geen les meer van. om die bocht te maken. Ja, wel lekker rustig. Oh, dat is wel mooi, hè? Is een felle kleur dan wij ook. Ja. Hey, Matties. Hoi. Hey kameraad. Oh, zo'n mooi helder blauwe dat, joh. Maat. Cool. Ja, ho. Wie die honger? Hast je koffie? Oh, koffie. Ja, er zit er een meter hier, er zit nog een. Hoe gaat het je zaken? Nee. Je zit vast, jongens. Het lukt wel heel wat. Wordt het mooi hier dan? Over een paar weekjes heen, dan kunnen we hier lekker zwemmen, joh. 2 weekjes. Nee, weken hopen. Hoe snel is het warm dan? Een weekje? Ja, maar het baan. Oeh. Nou, dan gaan we het bommetje er aan, Ruben. Ja, dat kon we op een boord ook heel goed, hè? Ja. Ja, die horen waren al in. We doen ik wel, hè? Ja, ja, skietluiden. Wat was die in zaken? Oh. Nou, en nou dan? Ja, hij is echt... Zo'n jip is het dan. Oeh. Papa. Oh, echt nog. Nou, dit wordt nog mooi voor het vol is. Heel het straaltje, ja. Hey Zaken, wat zullen wij doen? Fortnite speel je? Ja? Zal ik mijn spul in opstarten? Sure.
boom, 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 boom. Nou, dat zag ik nou even op en dan gaan we straks Fortnite spelen. Wat zei je toe? Kom eens. Oh. Ilde en ik gaan weer op naar huis. Ilde moet nog even koersen, het is al wat later, maar ze had haar heel best houden. De man had het kleed er heel mooi in hang. Ligt het al wat vol in mijn wetter. En dan moet nou eerst ook een hele meter in of zo. En dan kunnen ze de lampen eruit snijden en het trapje. Dat moet ik alleen. Ik dacht het is al klaar, zal ik het. Maar, hoi. Maar dat is net zo. Dus hun ben nog wel even bezig. Hoi. En dan ja, maar ze dus alles er nog uitsnijden en orchids en dat soort dingen. Maar nou, ik dacht zelf dus dat het heel lang duurde voordat het wetter opwarm weer. Maar volgens iedereen is het binnen een week wel warm. Dus ik hoop dat we dan met kwart en west ook mooi waren. En dan kunnen we lekker een doek nemen. Dus dat is wel leuk. Wij gaan op naar huis. We gaan een skitter in de morgen gewoon even in het theatertuin zien. Bij ieder boutje met het zwembad bezig. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet het blauwtje omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op de tablet of telefoon. Of een nieuwe chatvlog. Hey hoi! Hallo. Hallo.